Goeie alliëre en van harte welkom hier bij RTV NOF. Wat noffelijk dat je weer op uw afstand binnen. Op deze Pinkstermaandje. Een bijzondere Pinkstermaandje. Misschien weet je het nog, vorig jaar staan we weer de tuin van Vogelsang staat in het prachtige mooie waar. Daar hebben we de chance opnam omdat de Pinksterfeest net plakvinden kon. En we toch misschien volgend jaar gewoon wel weer op het veld. Maar helaas, het is net zo. En daardoor nemen we opnieuw deze mogelijkheid om die chance bij hem thuis te brengen op RTV NOF. Maar het waar dat je naar boeten zeggen, het is net al te best. En daarom zijn we net bij Vogelsang staten, zijn we net op het Grutteveld bij Vinkleest, maar we zijn binnen hier in de Gruttekerk in Kolmensweg. Er komt een prachtige mooie chance aan en wij willen jou ook dan een hele goeie en noffelijke chance wensen. Goedemorgen luisteraars, fijn dat u heeft afgestemd op dit programma. En kijkers uiteraard ook. U ziet dat we in andere omstandigheden dan dat we normaal gewend zijn met het Pinksterfeest, het feest vieren in een kerkgebouw. En dat heeft alles te maken met de wisselende weersomstandigheden waar we mee te maken hebben. En natuurlijk het bekende corona gebeuren. Maar dat neemt niet weg dat we er een geweldige dag en een geweldige uitzending van gaan maken. We hebben medewerking van allerlei mensen. Sera en Rosa zullen zingen. Dominee Postma zal het woord voeren. Hendrika van Delden zal met ons het kinderprogramma gedeelte doen. Kortom, het wordt een geweldige uitzending. Mijn naam is Liewe Beideveld en ik mag het namens het Pinksterfeest bestuur van Veenklooster dit aan u aankondigen. Het thema van dit feest is houd vast. En dat hebben we gebaseerd op de woorden van de Heer Jezus die bij het afscheid van zijn leerlingen, van zijn discipelen, gezegd heeft van ik ga wel weg met hemelvaart, maar ik zal terugkomen doordat de Heilige Geest bij jullie zal zijn. En jullie, en dat vind ik zo leuk dat hij dat zo zegt, ons de dingen in herinnering zal brengen die hij ons heeft verteld en ook ons heeft voorgeleefd. Lieve mensen, we gaan vandaag luisteren en kijken naar allemaal liederen en teksten en zelfs een filmpje zit erin van Gert van der Vijver, die iets mogen weergeven van die woorden van de Heer Jezus en ook wat hij heeft laten zien aan ons. Ik wens u allemaal vandaag een fantastisch Pinksterfeest toe en geniet van deze uitzending. En mag ik nog met u bidden. Vader God, dank u wel dat u ons gezegend hebt met zoveel techniek dat het toch mogelijk is om het Pinksterfeest te vieren. Weliswaar een beetje op afstand, maar Heer, ik bid u dat de woorden en de liederen en alles wat gedaan wordt in deze viering tot zegen mogen zijn voor ieder die hier naar luistert en naar kijkt. Heer, zo wil ik u bidden dat u met uw geest vandaag wil waaien in ieders hart. Zo wil ik dat bidden en danken in de naam van Jezus. Amen. Yes, en dan beginnen wij met het eerste nummer. Welkom trouwens, super fijn dat jullie kijken. Voel je ook vrij om mee te zingen, thuis of te luisteren, alles kan. We beginnen met het nummer Heilige Geest van God. Heilige Geest van God, vul opnieuw mijn hart. Heilige Geest van God, vul opnieuw mijn hart. Vul mij opnieuw, vul mij opnieuw. Heilige Geest, vul opnieuw mijn hart. Laten we zingen, Heilige Geest. Heilige Geest van God, vul opnieuw mijn
mij opnieuw. Vul mij opnieuw. Vul mij opnieuw. Heilige Geest, vul opnieuw mijn hart. Vul opnieuw mijn hart. Vul opnieuw mijn hart. Dan gaan we nu kijken naar een filmpje gemaakt door Rosa van de Vijver, de Zandprinses. Nadat Jezus gekruisigd was, werd zijn lichaam neergelegd in een graf. Het graf werd afgesloten door een grote ronde steen. Op de eerste dag van de week vertrokken Maria van Magdala en Maria, de moeder van Jacobus, heel vroeg in de morgen naar het graf van Jezus, met geurige olie die ze hadden bereid. Ze wilden hiermee het lichaam van Jezus balsemen. Eenmaal bij het graf aangekomen, zagen ze dat de steen voor het graf was weggerold. Toen ze het graf binnengingen, zagen ze alleen de linnen doeken waar ze hem hadden ingerold. Maar geen enkel spoor van het lichaam. Jezus was weg. Weg? Wat is hier gebeurd? En waar waren de soldaten? Zou het lichaam zijn gestolen? Maar door wie en waarom? Ze raakte helemaal van streek en wilde dit zo snel mogelijk aan de anderen vertellen. Plotseling verschenen er 2 mannen in stralende gewaden. Ze schrokken, maar door het felle licht wat de mannen uitstraalden, sloegen ze de handen voor hun ogen. De mannen zeiden: "Waarom zoeken jullie de levende onder de doden? Hij is hier niet, want hij is uit de dood opgewekt. Zijn jullie vergeten wat hij heeft gezegd? De mensenzoon moest worden uitgeleverd aan zondaars en moest gekruisigd worden, maar zou op de 3e dag opstaan." Toen herinnerden ze zich zijn woorden. Ze gingen zo snel mogelijk terug naar de apostelen om te vertellen wat er gebeurd was. Maar die vonden het maar kletspraat en geloofden er niets van. Petrus kon zijn oren niet geloven, maar stond op en rende naar het graf. Hij wilde dit met eigen ogen zien. Daar aangekomen zag ook hij dat het graf leeg was en ging terug, vol verwondering over wat er was gebeurd. Een paar dagen later, toen de leerlingen aan het eten waren, verscheen Jezus zelf in hun midden en zei: "Vrede zij met jullie." Verbijsterd en door angst overvallen dachten ze een geest te zien. Maar hij zei tegen hem: "Waarom zijn jullie zo angstig en twijfelen jullie aan mij? Kijk naar mijn handen en voeten. Ik ben het zelf. Raak mij aan en kijk goed, want een geest heeft geen vlees en beenderen." Daarna liet hij zijn handen en voeten zien. Iedereen was stom verbaasd. Dit kan niet waar zijn. Jezus wist wat ze dachten en om te bewijzen dat hij geen geest was, vroeg hij hen: "Hebben jullie iets te eten?" Ze gaven hem een stuk vis en dit at hij voor hun ogen op. Daarna zei hij: "Toen ik nog bij jullie was, heb ik tegen jullie gezegd dat alles wat in de wet van Mozes, bij de profeten en in de psalmen over mij geschreven staat, in vervulling moet gaan. Er staat ook geschreven dat de Messias zal lijden en sterven, maar dat hij op de 3e dag zal opstaan uit de dood. In zijn naam zullen alle volken opgeroepen worden om tot inkeer te komen, zodat hun zonden worden vergeven. Jullie zullen hiervan getuigen." Hierna gingen de apostelen samen met Jezus naar de Olijfberg, de berg vlak bij Jeruzalem. Toen zei Jezus: "Ga niet weg uit deze stad.
Maar blijf hier wachten tot de belofte van de Vader in vervulling zal gaan. Binnenkort zullen jullie gedoopt worden met de Heilige Geest. En wanneer die Geest over jullie komt, zullen jullie kracht ontvangen en van mij getuigen over heel de wereld. Toen hij dit gezegd had, werd hij voor hun ogen omhoog geheven en opgenomen in een wolk, zodat ze hem niet meer zagen. Terwijl ze nog steeds naar de hemel staarden, stonden er opeens 2 mannen in witte gewaden bij hen. Ze zeiden tegen hen: "Wat staan jullie naar de hemel te staren? Jezus, die uit jullie midden in de hemel is opgenomen, zal op dezelfde wijze terugkomen." Bij ons. En waar bent u nu? U lijkt soms zo ver te zijn. Heer, u bent nu bij God. Hij gaf u de macht. U heerst overal, bij dag en bij nacht. Van nu tot in eeuwigheid. Jezus, hoog op de troon, u leeft, u straalt als de zon. Uw liefde is groot en schijnt door ons heen. U laat ons nooit alleen. Dan zijn wij uw bruid, u zult altijd bij ons zijn. Ook namens mij een hele goede morgen. Mijn naam is Kees Postma en ik hoop straks het woord van God met jullie te openen. Ik zal beginnen met een schriftlezing vanuit het Evangelie van Johannes, hoofdstuk 14, de versen 15 tot en met 27. Als je mij lief hebt, houd je dan aan mijn geboden. Dan zal ik de Vader vragen jullie een andere pleitbezorger te geven, die altijd bij je zal zijn. De geest van de waarheid. De wereld kan hem niet ontvangen, want ze ziet hem niet en kent hem niet. Jullie kennen hem wel, want hij woont in jullie en zal in jullie blijven. Ik laat jullie niet als wezen achter. Ik kom bij jullie terug. Nog een korte tijd en de wereld zal mij niet meer zien.
Maar jullie zullen mij wel zien, want ik leef en ook jullie zullen leven. Dan zul je begrijpen dat ik en mijn Vader ben, dat jullie in mij zijn en dat ik in jullie ben. Wie mijn geboden kent en zich eraan houdt, die heeft mij lief. Wie mij lief heeft, zal de liefde van mijn Vader en mij ontvangen. En ik zal mij aan hem bekendmaken. Toen vroeg Judas, niet Judas Iscariot, aan Jezus: waarom zult u zich wel aan ons, maar niet aan de wereld bekendmaken, Heer? Jezus antwoordde: wanneer iemand mij lief heeft, zal hij zich houden aan wat ik zeg. Mijn Vader zal hem lief hebben en mijn Vader en ik zullen bij hem komen en bij hem wonen. Maar wie mij niet lief heeft, houdt zich niet aan wat ik zeg. En wat jullie mij horen zeggen, zijn niet mijn woorden, maar de woorden van de Vader door wie ik gezonden ben. Dit alles zeg ik tegen jullie, nu ik nog bij jullie ben. Later zal de pleitbezorger, de Heilige Geest, die de Vader jullie namens mij zal zenden, jullie alles duidelijk maken en alles in herinnering brengen wat ik tegen jullie gezegd heb. Ik laat jullie vrede na. Mijn vrede geef ik jullie, zoals de wereld die niet geven kan. Maak je niet ongerust en verlies de moed niet. Laten we God groot maken in het volgende nummer. Looft God, looft hem overal. Looft God, looft hem overal. Looft de koning van het heelal. Om zijn wonderbare macht. Om zijn heerlijkheid en kracht. Van zijn naam en eeuwig wezen. Loof de Heer. Pas uit. Hef pas aan uw gouden stem. Harp en fluit verheerlijkt hem. Citer, cymbal, tamboerijn. Laat de maatslag zijn. Van Gods ongemeten dezen. Loof de Heer. Loof de Heer. Loof de Heer. Loof de Heer, elk moet hem eren. Loof de Heer. Loof de Heer. Loof de Heer, elk moet hem. Loof de Heer, laten we nog een keer zingen. Loof de Heer. Loof de Heer. Loof de Heer, elk moet hem eren. Loof de Heer. Loof de Heer. Loof de Heer, elk moet hem eren. Vandaag vieren we het Pinksterfeest. Dat de Heilige Geest in alle harten is komen wonen van de mensen die van de Heer Jezus houden. En in het kindermoment gaan we zien dat Gods Geest harten in beweging zet. Nou gaat het vandaag over vasthouden. Nou, ik kan deze tafel vasthouden. Jij kan je vader of je moeder vasthouden. Maar dan horen we straks in de preek dat we Jezus moeten vasthouden. Dat dat heel belangrijk is. Maar hoe kun je Jezus nou vasthouden? Je kan Jezus niet zien. Kan dat dan wel? Toch wel. En weet je, om te ontdekken hoe dat kan, kunnen we ook goed naar de dieren kijken. We kunnen in de dierenwereld, daar kunnen we heel veel van leren. En ik heb een rups meegenomen. Dat is op zich niet zo'n heel bijzonder beestje. Hij is niet heel snel of heel slim. Zodra hij uit zijn eitje komt, doet hij anders niks dan eten, eten, eten. En toch kunnen wij iets van deze rups leren. Want
Hij heeft niet van zijn ouders geleerd van welke blaadjes hij moet eten. Of wanneer hij moet stoppen met eten. Zo'n diertje die weet het allemaal al. Alle dieren weten wat ze moeten doen om te overleven. Dat is toch eigenlijk wel heel bijzonder, hè? Zo kunnen we God al zien in de natuur. Deze rups maakt iets heel bijzonders mee. Want er komt een moment dat hij stopt met eten. En dan zoekt hij een plekje, op een veilig plekje, op een tak of op een blaadje of ergens onder de vensterbank. En daar gaat hij zich heel goed vastmaken. Hij spint met draadjes een kokon. En die kokon zit super stevig vast. En dan gaat die rups in de kokon. Nou, ik heb even een kokon meegenomen. Die zoekt een plekje in de kokon. Zo. En dan denk je misschien, daar gebeurt niks meer mee, die rups is dood. Want zo'n kokon die zit daar een hele plek vast, op een veilige plek. Maar er gebeurt wel iets in die kokon. Er gebeurt eigenlijk een wonder. Want na een tijdje, als die rups uit die kokon komt, dan is die veranderd. In een prachtig beestje met vleugels en voelsprieten. Het is een vlinder geworden. Die rups, die is een vlinder, die kan fladderen van de ene bloem naar de andere bloem. Eigenlijk is dat wel een heel groot wonder, hè? Dit noemen we een gedaantewisseling. Hij verandert compleet. Nou, wij als mensen hebben dat niet, hè? Wij hebben geen gedaantewisseling dat we zo veranderen. Nou ja, misschien toch wel. Niet aan de buitenkant, zoals de rups die in een vlinder verandert, maar wij kunnen aan de binnenkant veranderen. En dat heeft alles te maken met de Heilige Geest. En dan kunnen wij ook leren van die vlinder. Want die rups, die zoekt dat veilige plekje waar hij zich goed vastmaakt. Wij zijn vaak als mensen ook op zoek naar veilige plekjes. Dan heb je thuis vast een heel veilig plekje. Maar er is een plek waar het echt super veilig is. En dat is bij de Heere God. Wat we ook kunnen leren van die rups, is hij gaat eten, eten, eten. Nou, God vertelt ons in de Bijbel hoe belangrijk het is om zijn woord als dagelijks eten te gebruiken. En zoals die rups gaat veranderen in een vlinder, zo gaan wij ook veranderen van binnen. Maar ja, dat is natuurlijk heel lastig te zien als dat van binnen gebeurt. En daarom heb ik iets meegenomen om eens te kijken wat er dan gebeurt. Nou, ik heb een hart en dat gaat over onze binnenkant, want ons hart zit ook van binnen. Ik heb 2 magneetjes meegenomen. Deze magneetjes staan voor God de Vader en voor zijn Zoon Jezus. Magneetjes die trekken aan. En God en Jezus die willen ons graag aantrekken, dat we dicht bij hem blijven. En ik heb een batterij meegenomen. Die staat voor de Heilige Geest, de krachtbron. God de Vader, zijn Zoon Jezus en de Heilige Geest, die horen helemaal bij elkaar. En nou wil Jezus graag dat we hem vasthouden, dat we heel dicht bij hem blijven. Nou, daar kun je voor kiezen. En als je gaat lezen uit zijn woord in de Bijbel en je gaat met hem praten door gebed, dan ben je heel dicht bij Jezus. En dan gaat er iets van binnen veranderen. Nou, we gaan eens even kijken wat er dan gebeurt. Gods liefde gaat door je heen werken. Gods liefde beweegt je van binnen. En dat is zo mooi, want daardoor verander je van binnen. En niet alleen verander je met je gevoel, je verandert ook met je denken. Ach, moet je het wel blijven doen natuurlijk. Gelukkig werkt Gods geest beter dan dit proefje. En dat is niet zo dat wij net als die rups van de ene op de andere dag veranderen. Maar dat gaat ons hele leven lang duren. Elke dag verandert God ons een klein beetje, zodat we steeds meer mogen lijken op zijn Zoon Jezus Christus. En in de preek gaan we daar zo meteen meer van horen.
zand. Koninkrijken beven voor zijn stem. Heel de schepping juicht tot eer van hem. Zie onze God, hij zit op zijn troon. Laten wij hem eren. Zie onze Heer, niemand is als hij. Laten wij hem eren als Heer. Wie vertelde hem wat wijsheid is? Wie weerlegt hem wie de waarheid is? Wie verbetert hem die alles weet? Wie doorgrondt de daden die hij deed? Zie onze God, hij zit op zijn troon. Laten wij hem eren. Zie onze Heer, niemand is als hij. Laten wij hem eren als Heer. Wie verdroeg de spijkers door zijn vlees? Wie versloeg het graf toen hij verrees? Dood en zonde zijn teniet gedaan. Jezus redder, hij is opgestaan. Zie onze God, hij zit op zijn troon. Laten wij hem eren. Zie onze Heer, niemand is als hij. Laten wij hem eren. Zie onze God, zie onze God, hij zit op zijn troon. Laten wij hem eren. Zie onze Heer, niemand is als hij. Laten wij hem eren als Heer. Misschien weet u het nog wel. In de zomer van 2018 zaten 12 jongens 17 dagen lang gevangen in een grot in Thailand. Ze hadden een uitje gehad met een voetbalteam, maar vanwege het stijgende water konden ze niet weer uit die grotten komen. Uiteindelijk werden ze gered door een team van duikers. Het duiken in die modderige grotten was zo moeilijk dat 1 duiker vooruit moest gaan om een touw te spannen, waar al de andere ervaren duikers zich aan vast zouden moeten houden om desoriëntatie te voorkomen. Ik denk dat het nu ongeveer 10 jaar geleden is dat ik met mijn oudste zoon zwom in de Atlantische Oceaan van Ierland, waar ik heb gewoond. En we hadden tegen elkaar gezegd, we mogen elkaars hand nooit loslaten, want anders word jij door de stroming meegesleurd. En toch gebeurde het. Bij een hoge golf liet hij mijn hand los. En ik kon hem gelukkig nog net boven water trekken, voor hij werd meegezogen. Een houvast is van levensbelang. Zeker in ongewone en desoriënterende tijden.
Misschien heb jij het zelf ook wel gemerkt het afgelopen jaar. Dat je wiebelde en dat je wankelde. Niks was meer zoals voorheen. Misschien ben je wel ziek geworden. Of mensen in je omgeving. Misschien ben je ook geestelijk gezien, psychisch gezien, wel door het ijs gezakt. En heb je een moeilijke tijd achter de rug. Misschien heb je gemerkt dat de grond onder je voeten wegzakte. En je geen houvast meer had. Misschien heb je je vastgeklampt aan allerhande theorieën om deze ingewikkelde tijd toch maar enigszins te duiden. Vandaag, op deze tweede Pinksterdag, wil ik je aansporen om opnieuw houvast te gaan zoeken. En dat wil ik doen vanuit de tekst die we zo net met elkaar hebben gelezen. En ik ontdek in die tekst 3 hoofdlijnen, 3 lifelines zou je kunnen zeggen. Ten eerste de oproep aan ons, aan jou en aan mij, om de Heer Jezus vast te houden. Ten tweede de belofte dat de Heer Jezus ons door middel van de Heilige Geest ook zal vasthouden. En ten derde het prachtige resultaat van die onderlinge connectie tussen God en ons. Een diepe vreugde die de wereld niet kan geven. Goed, laten we snel beginnen. Ten eerste, wij worden opgeroepen om Hem vast te houden. Liefde, onze liefde voor Hem, moet zichtbaar gaan worden. 4 maal in deze tekst roept de Heer Jezus ons op om Hem en zijn geboden goed vast te houden. Om ze in acht te nemen. Vers 15. Als u mij lief hebt, zegt de Heer Jezus, houd dan mijn geboden in acht. Vers 21. Wie mijn geboden in acht neemt, die is het die mij lief heeft. Vers 23. Als iemand mij lief heeft, zal hij mijn woorden in acht nemen. En dan in de negatieve zin, vers 24. Wie mij niet lief heeft, die neemt mijn woorden niet in acht. De apostel Johannes, die dit evangelie heeft geschreven, hij noemt zich steeds vast in dit evangelie en in de brieven de apostel die Jezus lief had. En daarmee wijst hij niet zozeer op zijn liefde voor de Heer Jezus, maar veel meer op de liefde die de Heer Jezus had, ook voor hem. Hij legt in zijn brief en in zijn evangelie vaker de nadruk op het feit dat liefde van onze kant ook zichtbaar moet worden. Het moet niet alleen bij woorden blijven. More than words. Onze liefde wordt zichtbaar in het volgen en gehoorzamen aan Hem. Aan alles wat Hij ons geboden heeft en alles wat Hij ons gegeven heeft. Op die manier voorkomen wij, of in ieder geval zijn we beter bestand tegen de desoriëntatie, tegen de onrust en verwarring in ons leven. Zijn geboden zijn als het ware een touw waar we ons stevig aan vasthouden. Zijn geboden zijn als de hand van een vader in de Atlantische Oceaan. Stel je eens het volgende voor. Een man zegt elke dag tegen zijn vrouw, ik hou van jou. Het zijn prachtige woorden. Maar deze woorden hebben alleen kracht als die liefde ook zichtbaar wordt in zijn daden door de dag heen. Stel dat hij het wel zegt, maar in de praktijk omgang heeft met andere vrouwen. Zijn eigen vrouw geen blik waardig gunt. Dan blijft er weinig van die woorden over. Dan zou je hem terecht die vraag mogen stellen. Joh, je zegt wel dat je van je vrouw houdt, maar het blijkt uit niks dat het ook zo is. Nou, dat is wat we hier zien, lieve mensen, in dit tekstgedeelte. De Heer Jezus is op zoek naar mensen die hem niet alleen met de mond belijden, maar dat ook met vallen en opstaan. Soms 2 stappen vooruit en dan weer 1 stap terug, als struikelend hem volgen. Onze woorden moeten een kracht bijgezet worden door onze daden. Ik ben 18 jaar geleden tot geloof gekomen, vanuit een niet-christelijke, vanuit een niet-kerkelijke achtergrond. Het is voor mij een voorrecht geweest om mijzelf aan Jezus vast te houden en aan zijn geboden. Maar ik moet eerlijk zijn, ik heb in die afgelopen 18 jaar ook gemerkt dat ik hem van nature niet kan gehoorzamen. Het lukt me niet
Het breekt me bij mijn handen af. Hoewel mijn koning ik niet langer op de troon zit en koning Jezus op de troon van mijn hart zit, merk ik toch telkens weer, dagelijks, dat ik toch weer op die troon probeert te kruipen. Het is voor de Heer Jezus geen verrassing dat dat bij mij gebeurt en waarschijnlijk ook bij jou. Hij wist al lang dat al zijn volgelingen dit probleem zouden krijgen. En daarom besloot hij om ons niet alleen te laten, om ons niet als wezen achter te laten, maar om de Heilige Geest te sturen. Een van de redenen waarom de Heer Jezus de Heilige Geest bij ons achterlaat, is om het voor ons mogelijk te maken. Om dat in de praktijk te brengen, wat hij ons na heeft gelaten. Zijn geboden te gehoorzamen. Lees maar eens wat in ditzelfde tekstgedeelte over de Heilige Geest wordt gezegd. Opdat hij bij u blijft, tot in eeuwigheid, vers 16. Vers 17, hij is de geest van waarheid. U kent hem, want hij blijft bij u en hij zal in u zijn. Weer die intieme relatie, die connectie. En vers 26, die zal u in alles onderwijzen en u in herinnering brengen. Alles wat ik u gezegd heb. De Heilige Geest is een metgezel voor eeuwig. Hij zorgt ervoor dat God dichterbij komt. Taste and see that the Lord is good, zeggen ze in het Engels. Daarnaast wordt er nog iets heel belangrijks gezegd over de Heilige Geest in dit tekstgedeelte. Dat hij een trooster is, of de trooster. Kijk, bij een trooster denken we allemaal meteen aan iemand die een arm om onze schouders slaat. Maar dat is niet wat hier staat. Dit is niet wat de Heer Jezus bedoelt. De ware betekenis wordt zichtbaar in de Engelse vertaling, waarin de Heilige Geest de Comforter wordt genoemd. En daar zitten 2 woordjes in. Come forth. Kom voort. Als het ware vooruit, mars. Ga vooruit, trek ten strijde. De Heilige Geest als trooster is dus niet iemand die een arm om onze schouders slaat. Ook al is hij heel innig met ons verbonden. Maar hij is iemand die in moeilijke tijden zegt tegen jou en tegen mij: recht je rug. Strek je knikkende knieën. Zit niet bij de pakken neer als je opnieuw gestruikeld bent. Sta weer op en ga weer vooruit. Vergeet datgene wat achter je ligt en strek je uit naar datgene wat voor je ligt. Of misschien wel degene die voor jou is. De Heer Jezus Christus zelf. Dit is wat de Heilige Geest vanochtend tegen ons zegt. Ik blijf in jou en ik zal je blijvend herinneren aan alles wat de Heer Jezus heeft gezegd. En ik zal je ook nog eens de kracht geven om die woorden in de praktijk te brengen. Misschien begrijp je het beter als ik het in 2 beelden probeer te vatten. Het eerste komt uit de schaatswereld. Bij het lange baan schaatsen, bijvoorbeeld op de 10 kilometer, is het zo dat de coach regelmatig de baan betreedt en dan de rondetijden op het bord schrijft. Hij maant zijn pupil aan met armbewegingen en met rondetijden op zijn bord om sneller te gaan of juist even te doseren en te temporiseren. Je ziet hem elke ronde weer langs zij komen om zijn pupil instructies te geven. Het tweede beeld komt uit de wereld van Defensie. Misschien heb je het afgelopen jaar Kamp van Koningsbrugge of Kamp Waas, de Belgische versie, wel gezien op tv. Doodgewone mensen die onderworpen worden aan een commando-regime. Als je die serie hebt gevolgd, heb je regelmatig kunnen zien dat ze er compleet doorheen zaten. En soms zag je dan van die ervaren, getrainde commandotrainers langs zij komen. Om de deelnemers moed in te spreken of juist tot grotere hoogte te stuwen. Nou, in beide gevallen, of het nu een schaatscoach is of een commando, in beide gevallen zien we iemand die langs zij komt om zijn pupil, zijn leerling aan te sporen om vol te houden en niet los te laten. En dat, lieve mensen, is waarom Christus en de Vader de Heilige Geest aan ons gegeven hebben. Opdat wij vol en vast zouden houden. Misschien juist wel in deze bijzondere, verwarrende en desoriënterende tijden. Het is mogelijk voor ons, van onze kant, om hem vast te houden. Omdat er iemand is die bij ons langs zij komt, de Heilige Geest. En dan het tweede punt in deze tekst. Hij
houdt van ons. Onze liefde voor hem wordt door hem beantwoord. Ja, tegelijkertijd zien we in onze tekst dat het Christus zelf is die ons wil vasthouden. Wij moeten hem vasthouden, maar hij wil ook ons vasthouden. Hij zoekt toenadering. Hij wil ook vanochtend dichterbij komen. Niet omdat hij ons nodig zou hebben. Alles wat de Heer Jezus nodig heeft, dat vindt hij in zichzelf. Dat vindt de drie-eenheid in zichzelf. Maar omdat hij weet dat wij niet zonder hem kunnen. En omdat hij intens veel van jou en mij houdt. Lees maar mee, de versen 21 en 23 uit ons tekstgedeelte. Wie mijn geboden heeft en die in acht neemt, die is het die mij lief heeft. En wie mij lief heeft, hem zal mijn Vader lief hebben. En ik zal hem lief hebben en mijzelf aan hem openbaren. Vers 23. Mijn Vader zal hem lief hebben en wij zullen naar hem toekomen en bij hem intrek nemen. Wat een heerlijke belofte vanochtend. Voor die mensen die zich als struikelend aan hem proberen vast te houden. Wij laten hem zien hoeveel we van hem houden, door zijn geboden te volgen. En Christus zal die liefde beantwoorden, door zichzelf aan ons te openbaren. Naar ons toe te komen en bij ons zijn intrek te nemen. Dan worden we werkelijk, zoals de Bijbel zegt, een tempel van de Heilige Geest. Hij komt in ons wonen. En dan kan je beloven en dan kan je garanderen vanuit hetzelfde woord. Dat wanneer God eenmaal een werk in iemand is begonnen, dat hij er ook voor zal zorgen dat hij het af zal maken. In mijn leven, ook in jouw leven. En natuurlijk kunnen wij hem alleen lief hebben, doordat hij ons eerst heeft liefgehad. In de Bijbel staat het zo, toen wij nog zondaars waren, is Christus al voor ons gestorven. Dat is het wonder van Pasen. En het wonder van Pinksteren, dat God zelf door de Heilige Geest zijn intrek neemt bij de mensen die zich aan hem vasthouden. En dan kom ik bij het laatste punt. Wat is het resultaat van die wederzijdse liefde? Van die innige verstrengeling tussen de hemel en haar burgers hier op aarde. Er ontstaat een vrede, zegt onze tekst, tot tweemaal toe. Een diepe vreugde en een diepe vrede. Het is een vrede die door Jezus omschreven wordt als een vrede die deze wereld niet kent en die deze wereld ook niet kan ontvangen. Kijk, de wereldse definitie van vrede is een toestand waarin het extern niet woelt. Waarin het extern niet onrustig is. Er is pas vrede zonder oorlog. Zonder moeite, zonder pijn, zonder toestanden in ons leven. Er is pas vrede bij een extern staakt het vuren, zou je kunnen zeggen. Dat klinkt allemaal mooi, maar dat is tegelijkertijd ook een wankele vrede. Want je bent altijd gericht op en afhankelijk van die externe omstandigheden. Als het rondom mij rustig is, ja dan ervaar ik vrede. Als het goed gaat met mijn kinderen, als het goed gaat met mijn ouders, als het goed gaat met mijn carrière, als er meer binnenkomt dan dat er uitgaat, als ik gezond ben, ja dan is het vrede en dan is er rust en dan is er kalmte. En hoewel je natuurlijk dankbaar mag zijn voor al die dingen die God daarin ook geeft, is dat dus nou net niet de vrede die bij de Heer Jezus te vinden is. Die vrede van Jezus gaat namelijk, lezen we hier, veel verder en veel dieper. Het kennen, het volgen en gehoorzamen van Jezus betekent niet dat er altijd externe vrede zal zijn. En dat je altijd hoog boven de wolken wordt uitgetild om in één keer naar die hemelse gouden schommels te gaan als je komt te sterven. Absoluut niet. Sterker nog, als ik het Bijbels getuigenis lees van mannen als Abraham, Mozes, David, Job, de discipelen en Jezus zelf. Van vrouwen als Sarah, Deborah, Maria, Martha en Rahab. Dan lijkt juist het tegenovergestelde het geval te zijn. Hoe nauwer de verwantschap met God, des te groter de kans op onrustige externe omstandigheden, strijd, vreemdelingenschap. In hoofdstuk 6, 2 hoofdstukken later, zegt de Heer Jezus het zelf. Hij zegt in Johannes 16, vers 33, deze dingen heb ik tot u gesproken, opdat u vrede in mij zult hebben. In de wereld zult u verdrukking hebben, maar heb goede moed. Ik heb de wereld
overwonnen. Juist daarom is de vrede die Christus geeft een compleet andere dan de vrede die de wereld kent. De vrede van Jezus is namelijk niet extern en niet afhankelijk van de omstandigheden rondom ons. Het is een interne vrede. Het is een intern vertrouwen, onafhankelijk van de onrust van buitenaf. De vrede van Christus betekent niet dat u nooit iets zal overkomen en dat u gevrijwaard zult worden van alle ellende. Maar dat hij erbij zal zijn in die ellende. De vrede van Christus belooft niet dat elke storm gestild wordt en elk pad geëffend wordt en elk gesprek bij de oncoloog altijd goed afloopt. Maar dat hij erbij zal zijn als je tegenwind ervaart en door de heuvels en door de dalen gaat. Dat is een hele andere vrede. Dat is een vrede die de wereld niet kent en die de wereld ook niet kan geven. Het mooie van die vrede is dus dat je content, tevreden, vreugdevol kunt zijn in alle omstandigheden. En daarom zegt Paulus ook, ik vermag alle dingen door hem die mij kracht geeft. Verdrukking, honger, lijden, rijkdom, vrede. Ik kan het allemaal aan. Door Christus die mij kracht geeft. Ik zal het u nog sterker vertellen. Ik kom uit Wijsderheide, we zijn hier in Kolmerswaag. We houden van sterke verhalen vertellen hier in de Frieske Woden. Ik zal het u nog sterker vertellen. De plek van moeite. De plek van moeite, de grot waar de Thaise jongens in verbleven. De oceaan waarin mijn zoon bijna ten onder gleed. De huidige pandemie. We moeten niet te snel proberen ervan weg te vluchten. Want het kan zomaar zijn dat God het wil gebruiken om ons sterker te maken dan we voorheen waren. Dat hij het wil gebruiken om ons een belangrijke les te leren. We hebben in ons leven soms moeite en tegenwind nodig om sterker te worden. Pas dan zullen we ervaren dat er een vrede in ons is en voor ons is, die de wereld niet kent. En we worden deelgenoot van die vrede, door ons aan hem vast te houden en doordat hij zich aan ons ook vasthoudt. Dus lieve broers en zusters, kijkers, luisteraars, ik zou je willen oproepen om je vast te houden aan de Heere Jezus. In de wetenschap dat hij jou vasthoudt. En als je al tot bekering bent gekomen, dat hij ook werkelijk zijn intrek bij je heeft genomen. Wat hij begonnen is, maakt hij ook af. En ik hoop dat je in de moeilijkheden, juist misschien wel in moeilijkheden, dan toch kunt getuigen en kunt zeggen, Jezus is mijn vrede gebleken. Ook al was extern alles onrustig om mij heen. Rust in tijden van onrust. Focus in tijden van desoriëntatie. Tegelijkertijd roep ik je op om los te laten. Iets of iemand vasthouden betekent namelijk iets of iemand anders loslaten. Ik weet nog goed dat mijn kinderen begonnen met lopen. Ik heb er 4. De oudste is, de jongste is 2,5, die loopt inmiddels ook. Maar hoe leer je een kind nu lopen? Nou, eerst houdt het kind zich vast aan een stoel. En zelf ga je een paar stappen verderop staan. Zodat het kind eerst los moet laten. Het kind moet die stoel loslaten voordat hij of zij kan wandelen naar vader. En zo is het ook met ons. Misschien ook wel voor jou. Misschien moet je eerst iets of iemand loslaten. Om daadwerkelijk bij God de Vader terecht te komen. Ik roep je op. Laat los. Laat los alles wat je zo in de weg staat om tot God te komen. Laat los al die zaken waar je op vertrouwt. En ren naar de Vader. En hou hem vast. Je bent niet gek als je loslaat wat je toch niet kunt behouden. En vast gaat houden wat je nooit kunt verliezen. Amen. Ja, wat als alles in het leven jou teleurstelt en als de storm om je heen bijt en ja, als er zoveel pijn en verdriet is, dan kan het soms heel uitzichtloos lijken. Maar we hebben net gehoord dat misschien juist in die strijd en tegenslagen, dat daar God juist is. En dat misschien zijn dat allemaal wel juist verborgen zegeningen. En het volgende nummer heet Verborgen Zegeningen. En daar gaan we over zingen, over hoe God trouw blijft, juist in de strijd.
bidden nu om zegen en kracht. Troost voor gezinnen en bescherming in de nacht. Voor uw genezing, waar lijden heerst. We bidden voor uw vrede, waar de hoop vervlogen is. Maar steeds hoort u ieders hart een kreet. En houdt te veel van ons, dat u niets minder geeft. Want wat als uw zegen komt door regen en uw genezing door verdriet? Wat als er slapeloze nachten nodig zijn voordat wij zien? Wat als tegenslag en pijn verborgen zegeningen zijn? We willen zo graag dat u ons leidt. We worden woedend als het lijkt alsof u zwijgt. Waar is die liefde, die heerlijkheid? Alsof de beloften van uw woord gelogen zijn. Maar steeds hoort u ieders hart een kreet. En verlangt dat ons geloof nog in ons leeft. Want wat als uw zegen komt door regen en uw genezing door verdriet? Wat als er slapeloze nachten nodig zijn voordat wij zien? Wat als tegenslag en pijn verborgen zegeningen zijn? Als we zijn verlaten of stuk geslagen door de tijd, herinnert onze pijn dat dit hier nooit ons thuis zal zijn. Dit wordt nooit ons thuis. Want wat als uw zegen komt door regen en uw genezing door verdriet? Wat als er slapeloze nachten nodig zijn voordat wij zien? Wat als mijn grootste tegenslagen of de wonden van de tijd mij weer doen drinken van het water waar ik nooit meer dorst van krijg? Wat als tegenslag en pijn, regen, storm, nachten vol strijd, verborgen zegeningen zijn. Ik zou graag met je willen bidden. Het is prachtig om dit lied met elkaar te zingen, te kijken naar de tekst. Ik zou in het bijzonder willen bidden voor hen die misschien zijn aangeraakt door dit lied, door de tekst, door de prediking, door het kindermoment, door de gebeden. Misschien ervaar je de roep van de Heilige Geest om voor eens en voor altijd los te laten wat je toch niet kunt vasthouden. En misschien wel voor het eerst in je leven vast te houden wat je nooit meer kunt gaan verliezen. Dan wil ik graag voor je bidden. En dan wil ik je vragen om met mij mee te bidden.
Lieve Heid in de hemel, trouwe God. Heer, vandaag kom ik tot u. En besef ik dat ik zonder u heb geleefd. Dat ik mij vast heb gehouden aan al die zaken die me ten diepste toch telkens weer door de vingers glijden. En ik wil u vragen, Heer, om mij te vergeven. Te vergeven voor die zonde dat ik u niet lief heb gehad. Met heel mijn hart, met heel mijn ziel en heel mijn verstand. En ik wil u vragen, Heer, of u mij tot u wilt trekken. Dank u wel voor de belofte die ik zo net heb gehoord. Dat u, de Vader en de Geest, bij mij intrek zullen nemen wanneer ik tot u kom en u vraag om mij te vergeven. Heer, vergeeft u mij en neem uw intrek bij mij. En geef mij als resultaat ook die diepe vrede die de wereld niet geven kan. Amen. Lieve mensen, heeft u ook alweer zo genoten van de afgelopen momenten? Mensen die alles meegemaakt hebben, het openlucht gebeuren in het bos in Veenklooster, weten dat we, als we de collecte hebben, dan worden er allemaal emmers rond verspreid en mag iedereen daar zo zijn bijdrage in doen. Dat doen we om de kosten te dekken. We hebben geen emmers deze keer natuurlijk, maar u kunt wel op een andere manier doneren en geven. U ziet op het scherm een QR-code, die kunt u met uw telefoon gebruiken om een gift te doen. Uiteraard ook via de website pinksterfeest.com kunt u doneren en dat doen we via een knop, heel makkelijk. Maar ik wil u dit keer wat bijzonders vragen. Misschien weet u het, maar het woord Pinksteren is een getal. Dat staat voor 50. 50 dagen na Pasen vieren we dit feest. Maar weet u dat wij volgend jaar ook 50 jaar bestaan als Pinksterfeest Veenklooster in de vorm zoals we die nu hebben? Al een halve eeuw vieren we met elkaar elk jaar het feest hier in Veenklooster. Mijn vraag is, mag ik u uitnodigen om misschien een suggestie over te nemen voor een bedrag wat u wil schenken? Waar het getal 50 misschien, in ieder geval het getal 5 in voorkomt. Ik zou zeggen, als u daar ons mee wil verrassen als een cadeautje voor volgend jaar, zodat we volgend jaar ook echt kunnen uitpakken en dan ook echt weer op het terrein van Veenklooster met de tenten en met het bos. Dat zou fantastisch zijn. Ik wens u zegen bij uw gave. Dank u wel. Heer, uw licht en uw liefde schijnen. Waar u bent zal de nacht verdwijnen. Jezus, licht van de wereld, vernieuw ons. Levend woord, ja, uw waarheid bevrijdt ons. Schijn in mij, schijn door mij. Kom, Jezus, kom, vul dit land met uw heerlijkheid. Kom, elke feest, stort op ons uw vuur. Zend u die vuur, laat uw heil de aard vervullen. Spreek hier uw woord, dat het licht overwint. Heer, ik wil komen. Heer, ik wil komen in uw nabijheid, uit de schaduwen in uw heerlijkheid. Door het bloed mag ik u toebehoren. Leer mij, toets mij, uw stem wil ik horen. Schijn in mij,
Mag ik jullie voorgaan in dankgebed. Trouwe God, liefheid in de hemel. Heer, het is een voorrecht om deze dienst zo met elkaar te beleven en ook op dit moment al deels aan u terug te geven. Heilige Geest, dank u wel voor uw verlangen om ons te bezoeken, om in ons te wonen. Om tijd met ons door te brengen. Heilige Geest, we bidden ook dat u de naprediker zult zijn. Dat u al hetgeen wat we hier hebben besproken, bezongen, gebeden, dat u het ook op de bestemde tijd weer naar boven zult halen. In ons denken en in ons hart. Zodat we er nog een keer over na kunnen denken. En het wellicht ook in de praktijk gaan brengen. Heilige Geest, dat is uw werk. Wij kunnen hier zaaien, we kunnen water geven, maar u bent degene die de wasdom geeft. En dat vertrouwen we u ook toe. Here, zegent u ook het vervolg van deze dienst. En spreek tot ons. Wij willen uw stem verstaan. Amen. Ik mag jullie op dit moment ook al de zegen van de Heere God meegeven. De zegen die u al hebt als u de Heere Jezus ook volgt en kent. Maar ik mag hem over u uitspreken. De liefde van God de Vader. De genade van onze Heere Jezus Christus. En de onmisbare gemeenschap en connectie met en van de Heilige Geest is met een ieder die vastgehouden wordt door Jezus. Die Jezus vasthoudt. En die innerlijke diepe vrede kent. Tot het moment dat hij zal komen. Hij heeft het beloofd. En hij zal het gaan doen. Amen. We gaan het volgende nummer zingen. U bent mijn schuilplaats, Heer. Schuilplaats, Heer. U vult mijn hart steeds weer met een verlossingslied. Telkens als ik angstig ben, steun ik op u. Ik vertrouw op u. Als ik zwak ben, ben ik sterk in de kracht van mijn Heer. Steun ik op u. U bent mijn schuilplaats, Heer. U vult mijn hart steeds weer met een verlossingslied. Telkens als ik angstig ben, steun ik op u. Ik vertrouw op u. Als ik zwak ben, ben ik sterk in de kracht van mijn Heer. U bent mijn schuilplaats, Heer. U vult mijn hart steeds weer met een verlossingslied. Telkens als ik angstig ben, steun ik op u. Beste kijkers en luisteraars, we zijn aan het eind gekomen van deze viering. En er hoort natuurlijk een dankwoord bij aan de mensen die hebben meegewerkt. We denken Rosa en natuurlijk Sera, dominee Posma, Hendrika die het kinderprogramma heeft gepresenteerd. Maar ik wil ook benoemen de mensen van de techniek, Kooistra AV en natuurlijk de mensen van RTV NOF
die ons zo geweldig hebben ondersteund om op deze manier de viering te kunnen houden. En dan, zeker niet in de laatste plaats, het kerkbestuur van de grote kerk hier in Kolmerswaag. Een beetje een thuis voor ons natuurlijk ook. Maar fijn dat we hier van jullie accommodatie mochten gebruik maken om het hier zo op te nemen. En we gaan nu straks natuurlijk weer ieder zo zijn weegs. Maar u kunt nog een tijdje nagenieten. Want sommigen uit deze omgeving hebben in de bus een kaart gekregen die jullie bemoedigt namens het Pinksterfeestbestuur. En daarin zitten ook mogelijkheden om nog eens even door te denken over deze viering. Door al wandelend hier door de omgeving is zo nu en dan een bemoedigende tekst eens te lezen en mee te nemen in het nadenken en het vieren ook over wie de Heere God voor jou wil zijn. Nogmaals dank voor iedereen en tot ziens.
alweer aangekomen bij het laatste nummer. We gaan Jezus Overwinnaar samen zingen. Waar u verschijnt, wordt alles nieuw. Want u bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de klank van uw stem. Alles buigt voor Koning Jezus. U bent de held die voor ons strijdt. U baant de weg van overwinning. Elke vijand vlucht, ieder bolwerk valt neer. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. De duisternis ligt op door u. De duivel is door u verslagen. Dood, waar is je macht? Waar is je prikkel gebleven? Jezus leeft en ik zal leven. De schepping knielt in diepste zang. De hemel juicht voor onze koning. En de machten van de hel weten wie er regeert. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar voor eeuwig. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. U bent Jezus overwinnaar. Naam boven alle namen. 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 Oh,
Amen. Een hele fijne dag nog toegewenst. Dankjewel voor het kijken en God zegen. En daarmee ben we aan de eindkant van deze bijzondere dienst. En willen we hem danken dat je hem er ook weer bij bent. Via televisie, mocht je deze dienst nog eens een keer weerom zien willen, dan kan dat natuurlijk. Via onze Facebookpagina en ook op YouTube kun je de uitsturing in kwarten weerom zien. In deze rin van de dag wordt de uitsturing ook telkens weer helle. Dus mocht je de dienst nog een keer zien willen, dan kan dat natuurlijk ook. Wil je meer weten over onze programma's? Ga dan naar rtvnof.nl of volg je ons op de sociale media. En heel graag, een keer. Doeg!